Poeriroeroem, piriroarararim. Snap je? Jo, je hebt wel aardig van genieten, hè? Ja, dat is hartstikke mooi. Ja, je moet wel van die muziek houden natuurlijk. Ja. En dat hou ik. Dus, ik vind dat ze het vrij goed doen. Dus ja, dat is genieten. Ja, we gaan gewoon helemaal los. Ja, natuurlijk. Wat is dat zo mooi aan deze muziek? Je wordt er vrolijk van. Als je dus op een gegeven moment de hele dag regen hebt gehad. En, nou, dus overdag dan is het triest. En dan kom je s'avonds of 's middags bij zo'n kapel. En dan gaat die muziek. Ja, dan geniet je er echt van. Ja. Dus dan komt de zon toch nog. Dat komt dus op. Dan denk je aan de bergen. We zijn ook wel echt de Oostenrijkgangers. Oh ja. Maar dan zie je dus echt die bergen waar dus, deze muziek ook vandaan komt. De Milka koeien. Nou, dat niet zozeer, maar wel de koeien, maar die zijn dan wel mooi bruin of roodbont in ieder geval. Ja. Dit is een zogeheten Egelenderkapel. Egelender, dat is Duits-Tsjechische volksmuziek. Oké. En ja, we spelen walsjes, marsjes, polka's en dat soort dingen. Gewoon gezellige, entertainende muziek. Voor alle mensen hier heb je ook wel het meeste het Oostenrijkse uiterlijke. Nou, dank u wel. Ja, en Sinterklaas. Nou, wat mag ik daar nog even op zeggen? Nee, daar ga ik even niks op zeggen, maar dank u wel. Wat heb je een oude toeter? Ja, een oude toeter, bliksem. Maar dat is een hele goeie. Toen mensen die er verstand van, die zeiden dit is een Mercedes onder de trompetten. Is dat zo? Ja. Waarom? Nou, dit is een echte oude Vincent Bach nog, die is 30 jaar oud. Nou, en zo ziet het er ook uit. Ja, maar had je hem net als poetsen of zo? Die ogen die blinken wat nee, maar meer, dat hè? zit in mijn soer, in mijn hand. Dat fret, die lak eruit. Dat is het ene nadeel van dit instrument. Die lak, die gaat er heel snel uit. En ik heb hem heel veel broed, dus vandaar dat het beestachtig uitziet, maar hij doet het geweldig. Ik denk je mij al genoeg interviewd, Ja, maar maar, nog net. Nee. Oh, We willen nou nog wat intelligente gesprekken. en dan ben je wel een goede adres binnen. Wat is zo mooi in deze muziek? Wat is zo mooi aan deze muziek? Het is heel fleurig, ik ben echt van die leuke mei, ja, om op te dansen en om te spelen is ik hartstikke leuk.